geluid dat 4 dagen te horen was in Venray en de dorpen. Zondagmiddag eindigde de 64e editie van de avondvierdaagse onder een stralend zonnetje met het traditionele défilé. We mogen eigenlijk helemaal niet klagen. Om te beginnen, kijk maar eens naar buiten hoe mooi het zonnetje schijnt. Het is niet te warm, niet te koud. Heerlijk wandelweer. En we zien gewoon heel veel kinderen en ook volwassenen die de kinderen begeleiden ontzettend genieten van ons evenement. Dus top. Hoe is het eigenlijk met het animo om 4 dagen te wandelen? Ja, we hadden bij de voorinschrijving al veel meer inschrijvingen dan we de afgelopen jaren hebben gehad. Dus dat hebben we ook gemerkt in alle bestellingen die we moesten doen. We moesten echt nog bij gaan bestellen. Maar ook in de loop van de dagen nog wel wat losse aanmeldingen. Dus echt wel veel animo om te lopen, ja. Dus wat organisatie betreft zijn jullie erg tevreden? Zeker weten, ja. Het is een wandelevenement wat natuurlijk al heel lang bestaat. Maar wat toch zijn aantrekkingskracht blijft hebben. Het hoort ook gewoon een beetje bij Venray en deze periode van het jaar. Dus, Als je dan het plein oploopt. Hoe vinden jullie hier de sfeer? Ik vind hem echt heel leuk. En het is ook super leuk hier. Ja, ik vind het ook wel gezellig met al die liedjes ook. Ja, zeker. Het is mijn eerste keer, dus het is echt super leuk. We hebben 4 dagen lang 15 kilometer gelopen. 10. Ik heb 10 kilometer gelopen. Ja, elke dag doen we 10 kilometer sowieso. 15 kilometer. 5. 15 kilometer, is dat te doen? Ja, maar het was wel lastig. Waarom was het dan lastig? Had je spierpijn of? Ja, heel veel kinderen hadden ook blaren en dan deden je voeten best wel veel pijn. Hebben jullie ook van tevoren geoefend? Nee. Jullie zijn van groep 8, maar met z'n drieën, hoe kan dat? Nou ja, de anderen wouden niet meedoen. Ja. En wat zei jij? Niemand had zin. Hoe kan dat nou, dat er niemand zin had? Ja, het wordt bij elke keer eigenlijk minder dat er mensen meedoen, dus ja. Jullie als de Hommel zijn met superveel leerlingen altijd. Hoe kan dat? Ja, ik weet het niet. Het is misschien gewoon omdat heel veel kinderen er zin in hebben. Ja, ik heb gewoon geen idee, zeg maar, hoe dat komt. Onderweg was het dan wel gezellig? Waren er dan ook heel veel mensen of niet? Ja, het was wel gezellig. Het waren niet veel mensen. Oh, wat jammer. Ja, ik denk dat die meer bij de 10 stonden of zo, weet ik niet. En heb jij spierpijn of ben je moe of heb je last van je voeten? Nee, dat valt eigenlijk wel mee. Ik heb nergens last van eigenlijk. Hey, en hoe is het met je spierpijn? Heb je pijn in je voeten? Ik heb een beetje pijn gehad, maar het is nou wel minder. En heb jij van tevoren geoefend of gaat het vanzelf? Gaat wel vanzelf eigenlijk. Maar ben je niet moe dan nou? Dat wel, maar ja, dat hoort erbij. Ja, een beetje, maar ik ga dadelijk ook zitten, dus dan... Nee, valt heel erg mee, maar het was wel leuk. Ja. Maar moesten jullie ook oefenen van tevoren of hoeft dat niet? Nou, het hoeft eigenlijk niet, maar wij hebben 1 keer gewoon, eigenlijk met z'n drieën gewoon een stukje gewandeld. Maar dat was lang niet zoveel. Maar het was wel gewoon, het viel reuze mee. We hadden het erg verwacht. Ik heb niet geoefend en ik heb ook geen spierpijn. Maar ben je nou ook niet moe dan? Nee. Oh, nou vind ik wel knap van jullie zo in de hitte. En denk je dat jullie een prijs hebben gewonnen? Ik denk het wel. En waar ga je voor? De eerste of alleen maar voor de laatste? Ja, gewoon de eerste. We deden het meer voor de gezelligheid, maar prijs is altijd leuk. En gaan jullie dan ook voor een prijs? Ja. En wat hoop je dan te winnen? De eerste plaats. Prijs. Ik vind het niet echt heel erg belangrijk, maar ik denk wel dat wij in de prijzen vallen, zeg maar. Ja, ik ga echt voor de gezelligheid en ja, ik denk wel veel van ons groepje wel, ja. Ik ga voor plezier. En volgend jaar gaan jullie dan weer meedoen, denken jullie? Ja, ik wel. Want het is het laatste jaar dat je mee kan doen hè, vanuit de basisschool. Ja, ik ga het wel missen. Wat heb je gewonnen? De prijs! Ja, maar welke prijs? De eerste. Hoeveel kilometer? 10. Wauw, gaaf! Joehoe!